Hé Mats, wil je een stukje nectarine? Hier zo. Zie je, lekker hè? Hé Mats, waar mouw je om? Wil je een stukje aardbei? Aanschouw. Aardbei. En kitten. Een fruitetende kat. Ja? Lekker, druifje. Mats, druifje. Yummy. Weg druif. Zo. En nu een stukje tomaat. Een stukje kiwi. Gaan wij aan Mats voeren. Kijk eens Mats. Oh, hapslik weg. Lekker hè? Nog een stukje? Kijk eens Mats. Ja. Nou, Het is schoon op. dat is geen trucage. En nou Mats, wat is dit? Sinaasappel? Ik zeg, neem maar een klein stukje. Hier, een klein stukje. Goed kauwen hoor. Juist.